Ja. Als je drukt, valt hij automatisch een stukje. Maar jullie drukken, jullie drukken samen, dus dan ga ik weer staan. En hieronder kun je zien welke je bent. Jij bent 4, jij bent 2, jij bent 3, jij bent 1. Hallo Danny! Ja, goed zo. En dan ben jij 2. En nu is 3, dan ben jij. Je moet even goed drukken. Oh nee! Monique Schuchert, wat is dat, een knuffelmachine? Een knuffelmachine, dat is een game waarbij de controles niet een traditionele controle zijn, maar zoals u ziet, een kussen. En door te drukken op de hoeken van de kussens kunt u de game in werking zetten. En waar is dat nou handig voor dan? Er zijn mensen met een hele slechte motoriek. En daarvoor is het erg moeilijk om een gewone controle te kunnen bedienen. En door zeg maar licht te drukken op een van de hoeken, kan de game in beweging worden gezet. Wat kan je ermee winnen allemaal dan? Nou, je wint er in ieder geval een hoop plezier van. Het is natuurlijk voor mensen met een beperking een heel mooie uitkomst om ook met plezier te kunnen gamen. In onze groepen zijn mensen met bijvoorbeeld een hersenbloeding en die kunnen eigenlijk bijna niks meer. Misschien enkel nog één armpje bewegen en het hoofd bewegen. En zelfs voor deze mensen is het ook mogelijk om te kunnen gamen door bijvoorbeeld het kussen achter het hoofd te plaatsen en dan heel licht te drukken op een hoek. Kan je de game in werking zetten. Nou, je moet niet met een volle buik spelen. We hebben al wel heel veel bij de club, maar we willen heel graag dat het voor iedereen mogelijk is om ook te kunnen gamen. En vandaar dat we steeds ook kijken naar andere mogelijkheden, waaronder dus deze pillow game. Dit werd dus mogelijk gemaakt door de verkoop van chocola van Stichting De Club Twente. En is ook mogelijk gemaakt door Stichting Mens Door Mens. Heb ik dat gedaan? Ja, nog een keer. Met z'n hoeveel kan je dat nou spelen? Dit kan vanaf 2 personen tot 4 personen. Maar het is ook meestal gericht op samenwerken. Dus dat betekent dat het niet competitief is. Want het is ook heel erg leuk om het samen te doen. Dat is ook de kracht. En dat kunnen mensen dus bij de club nu doen? Ja, vanaf nu is dit mogelijk bij de club. En eigenlijk voor iedereen, vitaal en minder vitaal, is het een leuke uitkomst. Oh, ik ben 2, sorry.